Op donderdag 7 april werden de ontwerpen gepresenteerd van het Fruitcorso in een volle Schouwburg aan Gnietenhof in Tiel. Evenals vorig jaar rijden er op het 56e Corso 13 grote wagens en 6 jeugdwagens mee. Ook werd er nog stilgestaan bij de vele vrijwilligers die meewerken aan het Corso. De organisatie van het Fruitcorso draait volledig op vrijwilligers. En het beroep dat we de afgelopen jaren op deze vrijwilligers hebben gedaan is enorm. Ondersteuning in deze grote klus is en blijft dan ook van harte welkom. Graag sta ik nog een keer extra stil bij al die duizenden vrijwilligers die met het Fruitcorso bezig zijn. Meer dan 550.000 uur steken zij per jaar in dit prachtige evenement. De presentatie van de 19 maquettes betekende de officiële aftrap van het Fruitcorso dat zaterdag 17 september plaatsvindt. Tijdens de presentatie kwamen alle aspecten van het Corso aan bod. De grote wagens, jeugdwagens, kindercorso, fruitmuziek en de diverse attracties als Fruitfair en Foodtruckfestival. Na afloop van de bijeenkomst konden bezoekers in de Schouwburg alle maquettes van dichtbij bewonderen.